super leuk dat je weer kijkt naar die nieuwe vlog. Ik ben in mijn tweede huis, ik zit bij Starbucks. Dan niet alleen, het is een Starbucks filiaal op Eindhoven Airport. Want ik ben met Christina. Wij gaan straks naar... Oh ja, ik moet het zeggen, we gaan naar Spanje. We gaan naar Spanje, we gaan naar Mallorca. Het vliegtuig vertrekt om 11:45. Ja. En het is bijna 11 uur en we mogen straks boarden. Maar we dachten, laten we gaan eventjes lekker een koffietje doen. Heb je er zin in mij? Ik heb wel heel veel zin in. Dat wordt mijn eerste keer in Spanje. Ja, mijn eerste keer in Mallorca. Ik ben wel eerder naar Spanje geweest. Maar ik had gewoon behoefte om weer eens naar Spanje te gaan. Dus ik ben benieuwd. Het is kort, maar krachtig. We zijn er maar 4 dagen. Maar het gaat chill. Ja, sowieso. Happy. We zijn net aangekomen, het is 5 uur en onze busreis duurde een uur. Dus ja, we kwamen echt rond 2:30, 2:15, 2:30 aan op het vliegveld en we zijn er nu pas. Maar wat ben ik blij dat we er zijn. Ik word echt super blij van de palmbomen. Ons plan voor straks is om naar de supermarkt te gaan, even wat dingetjes te halen en misschien even het strand te bekijken. Ik heb nog geen idee. Laat het allemaal wel op ons pad komen. Nou jongens, dit is onze slaapkamer. Het bed is huge, dus dat is super fijn. En als wij hier naartoe gaan, hebben we dit als uitzicht. Een mini zwembadje voor de kids. Hartstikke cute. We hebben zelf een kledingkast. Nou, dan hebben we de badkamer met een bad. En het spiegel, wastafel, wc moeten we ook hebben. Dan het woongedeelte. Tadaa! Heel mooi. Mooi hè? Met een grote spiegel. Dat vinden wij natuurlijk heel chill om onze outfits te checken. En het licht, zeg maar, vind ik op zich best wel prima hier. Als je ook gaat filmen. Mooi hier. Want we willen waarschijnlijk ook video's gaan opnemen hier. Ik ben zo blij. En een keukentje. We kunnen eventueel dingen in de koelkast doen. We kunnen hier samen eten. Nou, wat mooi, meid. Wat hebben we daar? Oh, nice. Een prullenbak, ook handig. Nou ja, het zit gedeeld onze troepjes. Dat, we kunnen hier gewoon zitten rugbengen. Ja. Maar we hebben niet echt een chille tafel ervoor. Misschien kunnen we die van buiten gebruiken. Oh, duh. Is die dan een beetje... Oh ja, dat is prima. Ja, nice. Nee, het is gewoon prima. Ik ben blij. We zijn nu op het strand en het eerste wat we zien is een bord met cocktails. Dus ik ben gelukkig. Hier ga ik heel goed gebruik van maken. Maar Chris is ook helemaal happy. Ik weet niet wat ze aan het doen is. Op een soort van lege maag zijn wij begonnen aan de cocktail. En weet je hoe sterk het is? Hij heeft letterlijk zoveel drank erin gegooid. En zo'n klein beetje iets anders. Ja, van fris 7-up of zo. Hij zei, ja, willen jullie wat extra drank? Ik zei van, nou, het hoeft niet. Jij zei ook een little bit, weet je. Een klein beetje. En hij zo, wop, die hele fles. Hij was niet gierig met zijn spul. Nee, zeker niet. Maar ja, voor 14 nog iets hebben we 2 cocktails. Dat vind ik best wel meevallen. En we hebben zo goed als de hele fles gevreten. Nou, prima. Dit is ons uitzicht. Hoe heaven is dit? En dan zijn hier nog mensen lekker op strand. Ja, het is zo mooi. Kijk, dit ziet er zo rustgevend uit. Maar als je dan hier kijkt, denk je, oh, drukte. Maar ons uitzicht is dit en dat is gewoon helemaal perfect. Het wordt tijd om avond te eten. We hebben echt de meest randomste combinaties ever. We hebben nachos, gyoza. Oh, ik wil met nachos beginnen. Ja, nee maar. Oh, volgens mij zijn ze echt heet, of niet? Ja, ze zijn net wel warm, maar ik wil het even proeven. Ja, oh, love guacamole. En dan hebben we nog sushi en dan komt er nog een rol bij. Hoe smaakt de nachos? Ja? Yeah? Ik ben blij. Nice. We lopen nu door de buurt en ik krijg echt zo'n campinggevoel. Omdat iedereen zo gezellig buiten zit. Dat dit gewoon het stadje is. Heerlijk. En wat heb jij net gekocht? Ik heb slippers gekocht. We gingen een super nieuw winkeltje in en ze was helemaal in love met slippers. Ja, ik was met hallo. Winkel.
€10 voor een paar slippers. Nou, maar echt leuke slippers, ja. Hè? Echt hele leuke. Mocht je benieuwd zijn, check even haar vlog. Nee, maar ja, het is gewoon zo chill. Ik heb niet eens het gevoel dat het 9 uur is geweest. Nee, het is zo... Oh, kijk die tassen daar ook. Zo leuk. Alles is zo leuk. Oh, alles is leuk. We hadden het er net ook zo over van waarom hebben we maar zo kort geboekt. Maar het is zo leuk hier. Maar ja, echt. In het begin, als je iets boekt, dan hoop je dat je locatie gewoon tof is. Ja. Ik had niet verwacht dat... Oh. Zal ik fake designer kopen hier? Het is super echt, kijk dan. Het is 8,50. Denk je dat dit nep is, joh? Oh nee, het is echt echt. Het is heel echt. Oh, maar deze vind ik wel oprecht. Oh, ondanks die fake is weer wel. Oh, wat hebben we hier nog meer? Oh, we hebben daar Chanel. Chanel. Oh, zal ik een Chaneltje kopen? Ja. Wat nog meer? Ik bedoel, in Nederland zo overdreven met PC Hoofdstraat. Hé, hey, hier kun je gewoon voor 8 euro. Dit is gewoon prima te doen. Oh, nee. Oprecht, deze is wel pretty. Deze die is zo mooi. Die is heel mooi. Oh, hoeveel is die? Weet ik niet. 22. Zo, duur? Nah. Dus die is zeker echt. Ja, die is zeker echt. Nou, we hebben een ander stukje strand ontdekt. Waar eigenlijk bijna niemand nu is. Zo rustgevend. Chris gaat waarschijnlijk... Wat ga je doen? Ik wil niet dat je pijn hebt. Wat rustgevend dit. Goedemorgen, het is 9:00 en wij gaan straks naar het strand. Yay! We gaan eerst een duikje nemen en daarna, als we dat allemaal hebben gedaan, even zoenen. En dan gaan we alles doen en dan gaan we weer op pad. Maar we beginnen dan gewoon lekker tropisch. Nou, wij zijn helemaal klaargemaakt voor de dag en we hebben pizza gehaald. En dit hebben we niet zomaar gehaald, want we gaan een mukbang voor Christina's haar kanaal opnemen. En we zijn ook van plan om misschien morgen dan een video voor mijn kanaal op te nemen. Maar die pizza's zijn groot! En we hebben allebei al een hapje genomen. Het is zo ontzettend lekker. Dit is mijn pizza. En dat is die van haar. Even kijken. Huge! Ja, precies. Ik ben helemaal in love met deze bomen. Het lijkt op ananasjes. En het maakt me blij. Kijk hoe leuk. Het is zo fotogeniek hier. Je hoeft maar één keer met je ogen te knipperen. En je kan alweer een leuke foto maken. Kijk, 3 ananas op een rij. Maar ja, we gaan naar de haven toe. We hadden het er net zo over dat dit echt een ideale plek is voor rust. Want... Het is zo rustig hier. Heerlijk. Misschien ligt het eraan omdat het zondag is, maar... Oh, dat zou kunnen, hè? Maar het is wel heel erg rustig. Oh, heerlijk. Die palmboom, alle palmboom is zo mooi. Ik wil hier deze niet weg. Deze is een beetje sneu. Die heeft geen bladeren meer. Kijk, wisten jullie dat? Dat palmbomen echt uit de grond groeien. Gewoon uit cement. Ja. Niemand plant ik ze. Dat niet, nee, kijk, dit is gewoon, gaat vanzelf. Kijk, nee, daar is nog een goeie. Kijk. Oh ja, oh god. Dat is echt een babytje, wat cute. Nou weet je, jij wordt later zoals die. Oh. Ik ben verliefd op waar we zijn. Oh, ik ook. Kijk, we zijn bij de haven. Allemaal bootje. Wow, kijk even wat voor boten daar zijn. Oh, wow. Hallo, dat noem ik pas op een tijdje bootjes. Hallo, boten. Oh, dit is zo mooi. Voordat we hierheen kwamen, had ik me niet echt in de omgeving verdiept. Maar jongens, wat een huizen die hier staan. Volgens mij is dit gewoon een villa. Het ziet er niet uit als een hotel of iets. Of een normaal huisje. Volgens mij is het gewoon een lekker villa. Misschien wel. Ja, dat wel daar. Maar ik bedoel dit ding hier. Oh, dit ding hier, ja. Dat. Zo mooi. Ik ben echt een huizenliefhebber. En ik kan echt verliefd worden op huizen. Niet per se op boten. Maar ik vind deze boten hier wel heel erg mooi. Zo. Jongens. Ik vind het niet parkeertje bij deze Duitsers. Zullen we dat doen? Ja. Nee. We zitten weer aan de cocktails. Heerlijk om hier te zitten. Met een uitzichtje op de bootjes. Ik heb een Sex on the Beach en je hebt een mojito. Yes. Ben benieuwd. Dit was heel lang mijn favoriete cocktail. Ben benieuwd of ik hem nog heel erg lekker vind. Moment of truth.
Heel zoet. Ja, ja. Maar het smaakt meer als limonade. Ik heb het idee dat deze nog sterker is dan die van gisteren. Inmiddels is het alweer avond. Echt, ik heb geen besef van tijd deze vakantie. Oh, het is bijna 7 uur. We gaan straks om 1 uur of 8 ergens eten. Maar deze middag hebben we gewoon een beetje rondgelopen. En we zijn wat winkeltjes in geweest. We hebben eigenlijk niet echt ruimte in onze koffers om te shoppen. Maar ik kon het niet laten. We gingen naar een winkel genaamd Shana. Het leek een beetje op de Bershka. Daar kon ik het wel mee vergelijken. Maar ik heb me weer laten verleiden door een aantal dingetjes. Ik heb een outfit gescoord. Dit is het topje. En het grappige aan deze top is dat er vulling in zit. Dus je hoeft niet per se een BH eronder te dragen. Deze was 10 euro. En dan heb ik nog een broekje. Ik snapte niks van die maten. Op het ene kaartje staat M en op het andere kaartje staat XL. Maar hij paste en dat, daar gaat het om. Maar deze was een tientje. Ik dacht misschien is het wel leuk. Dit bij elkaar. En heb jij ook nog wat gekocht, meid? Ja, ik heb deze in een andere kleur. Ja, dan matchen we. Ja, en je had ook nog een ander topje, toch? Ja, ik heb niet eens gepast, dus ik ben benieuwd. Anders kan je hem nog morgen terugbrengen. Anders kan je hem pas kan je hem morgen terugbrengen. Dat is waar. How cute. Hij is wel echt cute. Ja. Yeah. Het smaakt als die hete rode wijn, maar dan koud. Blue wine bedoel je? Blue wine. Ik heb nog nooit blue wine gehad. Ja, dat smaakt zomaar dan warm. Maar voor één keer vind ik het niet erg. Ja. Maar ik heb tapas besteld. Wat heb jij net besteld? Ik toch ook. Ja, tapas en een salade. Ja, twee dingetjes en een salade. Dus ik ben benieuwd of het lekker is. We hebben gewoon een random tankje uitgekozen. We zien het allemaal wel. Eten is gearriveerd. Oh my God, yeah. Je hebt je olijven. Je wilde heel graag olijven. Die heb jij. Lekker. Ik kijk hier ook heel erg naar uit. En hele goede middag alweer. Dit is onze tweede officiële volle dag hier in Mallorca. Het is einde middag. Vanochtend gingen we net zoals gisterochtend naar het strand. En daar hebben we echt een aantal uur gelegen. Ik weet eigenlijk niet eens hoe lang. Maar daarna zijn we nog boodschappen bezig doen. Hebben we lunch gehaald. En lekkernij voor een video. En we zijn weer op pad. We zijn op zoek naar een nieuw strandje. We hebben al 2 stranden gezien. En er staan nog meer stranden op de kaart. Dus we gaan op zoek naar een nieuw strandje. En we lopen nu in een wijk. Waar het mega rustig is. Ja, ik geniet echt van de huizen. Hier, daar is een huis met een privé zwembad en heel veel palmbomen. Oh, heerlijk. Dat is echt mijn echt als droomhuis. Echt wel zo'n achtertuin is, hè? Oh, heerlijk. Ik heb echt geneigd om daar gewoon op bezoek te gaan. Van, yo, mag ik daar chillen? Maar het zwembad zie je niet echt. Maar in real life is het echt prachtig. Maar het is wel leuk om gewoon even uit de stad te gaan. Ook al is het maar Een minuut uit de stad. Het is gelijk een heel ander leven. Lekker rustgevend. Lekker zen. Ik word echt zen van deze vakantie. Maar ook echt. We doen geen echt extreme activiteiten. We gaan gewoon een beetje wandelen hier en daar. Maar het is niet zoals een citytrip. Want met een citytrip ben je zo erg druk bezig met verschillende activiteiten. En nu niet. Dus dit is echt chill. We hebben even een tussenstop gemaakt bij een winkeltje met allemaal sieraden. Echt, er is zoveel. Dit zijn allemaal mannenarmbanden, zie ik hier. Deze vind ik ook heel erg leuk. Ik denk dat ik zoiets neem. Uiteindelijk heb ik deze 2 armbandjes gekocht. Dit is toch een partijtje leuk. Jullie weten dat ik van cactussen hou. Maar kijk even hoe leuk. Het ja, staat gewoon ook bovenop je huis. Ja, ik wil het ook boven mijn huis. Het is bovenop een hotel. Maar kijk hoe leuk het staat. Zo leuk ingedeeld. Ik ben verliefd. We lopen nu richting het strand. En ik heb nog geen idee hoe het eruit ziet. Jullie gaan met mij zien. Oh my gosh, dit is nog mooier. Oh, het water. Oké, we gaan snel. We gaan snel naar beneden. Het is niet normaal hoor. Kijk even hoe schattig. Oh, iemand woont hier. Je zou hier maar wonen. Oh, je zou dat zwembad maar hebben en zo dat uitzicht hebben. Ik ben jaloers. Ja.
ik hou wel van een rustige omgeving. Kijk, daarachter zijn de mensen. Maar hier is letterlijk niemand te bekennen. Kijk, dit eens. Oh, jongens, ik wil hier gewoon niet meer weg. Dit is zo ontzettend mooi. Dus mocht je naar rust zoeken, naar rustvakantie, raad ik je Caledor echt zo erg aan. Wij zitten weer bij ons favoriete tentje. Jawel. Dit keer heb ik pasta en sushi besteld. En how about you? Ik heb noodles. Oh Jezus Christus, wat zie ik eruit. Vakantiekoppie. Maar ook echt. Noodles en oker sushi. Ja. Jouw combinatie is nog te begrijpen. Maar mijn combinatie... pasta en sushi, ach ja. Ja, maar dit moet kunnen. Ja, dit restaurant biedt pasta, pizza, bok, sushi. Misschien nog meer dingen. Het eten is gearriveerd. Mijn mooie pasta. En hier zit mijn kaas in. Heel fancy. En dit is mijn California roll. En jouw noedels zien er ook heel goed uit. Smakelijk. We zijn weer zo voor de zoveelste keer op het strand. Het is zo mooi hier. Ik heb het al 10.000 keer gezegd. Maar ik blijf gewoon in de herhaling komen. Maar op dit moment is het... Oh, cool, te kijken hoe laat het was, maar ik heb geen horloge op. Ik denk dat het op dit moment 9:00 is. De zon gaat zo onder. En het licht is prachtig. Het is echt perfect. Fotolicht. We hebben echt heel wat foto's gemaakt. Echt bizar hoeveel foto's we tijdens deze vakantie hebben gemaakt. Het was wel super leuk. En dit hele eiland, of dit hele gebiedje waar wij zitten, is mega fotogeniek. We hoeven maar 1 keer te knipperen. En er is al een leuke fotospot. Ik wil niet naar huis. Het is zo mooi hier. Kunnen we het er even over hebben hoe blauw de Spaanse lucht is? Het is niet gefotoshopt. Dat is een beetje gek natuurlijk nu, maar... Normaal gesproken ben ik gewend dat het bijna zwart is in de lucht. Maar het is gewoon blauw. Het is zo blauw. Het is zo helder. Wij zijn eindelijk aangekomen op het vliegveld. Ik heb een bagel gehaald omdat ik daar heel veel behoefte aan had. Het was echt mega duur, bijna 7 euro voor een bageltje. Maar ik had er behoefte aan. En nu moeten we nog even wat tijd spenderen hier. En dan vliegen we weer naar Nederland. Het is niet normaal druk hier. Maar we gaan even de Victoria's Secret in om eventjes te kijken. Zitten we dan in het vliegtuig? Hoe vond jij de vakantie? Kort maar krachtig. Precies. Is het voor herhaling vatbaar, samen vakantie? Ja. Dus het ging wel goed, denk ik. Ik vond het heel erg leuk. En ik ben blij dat we ook weer onderweg zijn. Want vanochtend was een drama. Ik ga niet het hele lange verhaal vertellen, maar het was gewoon een drama. Het was niet leuk. Het was niet leuk. Nee, het klopt gewoon niet. Het was gewoon miscommunicatie met alles. Maar we hebben het allemaal gered. Dus dat is super fijn. En nu gaan we weer 2 uurtjes vliegen. En dan mogen we allebei weer lang treinen om naar huis te gaan. Yeah. Kom.